Water is essentieel om te overleven. Onder de ideale omstandigheden kan een mens ongeveer 3 dagen zonder water voordat de dood optreedt. Nou, hierin dicteert de situatie uiteraard. Begeef je in een woestijnachtige omgeving of heb je te maken met fysieke inspanning, dan kan dit een stuk sneller gaan. Dus die 3 dagen is behoorlijk relatief. De voorkeur gaat altijd uit naar stromend water. Maar het kan zo voorkomen dat je in een gebied zit dat je dat niet voorhanden hebt. Nou, in zo'n geval dan val je terug op kleine poeltjes en dergelijke. Ga ik altijd vanuit dat je het water eerst moet desinfecteren alvorens je het gaat drinken. Ook al is het water helder. Er kunnen namelijk virussen, bacteriën en parasieten in zitten. Het drinken van onbehandeld water is schadelijk voor je. Je kunt van in de diarree raken, maar dat is nog het minste wat je ervan kan krijgen. Nou, diarree zorgt voor uitdroging en uitdroging zorgt voor levensgevaarlijke complicaties, wat je gewoon niet kunt gebruiken. Nou, stel, er ligt een dood dier, een kadaver, stroomopwaarts in de beek, waaruit jij net onbehandeld water hebt gedronken. Ja, dan kan dit hele schadelijke gevolgen voor je hebben. Nou, back to basics. Het koken van water is een hele betrouwbare manier om je water te desinfecteren. Dat is de methode die ik in deze video ga aanhalen. Prefilteren. Gebruik bijvoorbeeld een shamaak, een kledingstuk of een zakdoek. Of misschien heb je wel koffiefilters in je survival kit gestopt voor deze reden. Nou, gebruik dit om het water doorheen te laten lopen, zodat het grootste vuil niet in je drinkwater komt alvorens je het gaat koken. Het water koken. Breng het water 5 minuten aan de kook, dat het water borrelt, zoals hier. Laat het water afkoelen. Drink smakelijk. Nou, gebruik je bijvoorbeeld een stilstaande waterbron wat vrij modderig is en vies ruikt, dan kun je ook een geïmproviseerd filter maken. Nou, dit alles maakt je water alleen wat zuiverder en smakelijker. Je dient dit water dus alsnog te koken. Je kunt het water ook 12 uur laten staan in een van je veldflessen of containers, zodat het vuil bezinkt. Schenk het daarna voorzichtig over. Chemicaliën. Zoek je waterbron zorgvuldig uit
kan voorkomen dat er chemicaliën in het water zitten. Door alleen het water te koken dood je alleen parasieten, bacteriën en virussen. Chemicaliën blijven in het water zitten. Houtskool toevoegen aan je geïmproviseerd filter helpt om de chemicaliën te absorberen. Oké, wederom terug naar de basis. Water is essentieel om te overleven. Een van de belangrijkste survival prio's. Hopelijk was deze video voor jullie nuttig. Ik zeg, blijf gehydrateerd en bedankt voor het kijken. Mooi.